Goedemorgen, Lighthouse. Okay, so like Frank said, my name is Carrie Lockler. Zoals Frank gezegd heeft, is mijn naam Carrie Lockler. I go with Nathan, Ik hoor bij Nathan. and we have 4 small people, En we hebben 4 kleine mensjes. 10, 7, 5, 2. 10, 7, 5 en 2. We just had a birthday, so they just changed. Er is net een verjaardag geweest, dus het is weer veranderd. But we moved, for those of you who don't know our story, we moved from America about 2.5 years ago, Dus voor zij die ons verhaal niet kennen, we zijn 2,5 jaar geleden uit Amerika naar hier verhuisd. from Alabama, Uit Alabama. sweet home Alabama. Sweet home Alabama. And it is a sweet home. It is En a het sweet home. is echt een leuk thuis. But we know that God has brought us to Belgium for this season. Maar wij zijn er zeker van. Wij weten dat God ons naar België heeft gebracht voor dit seizoen. And we love En wij houden van België. Wij houden van de mensen. We love, not the weather today, but Wij houden normally. niet van het weer vandaag. We love the food, Wij houden van het eten. and I love the Christmas markets. En ik hou van de kerstmarktjes. Who's been to the Christmas market yet? Wie is er al eens op een kerstmarkt geweest? Yeah, hier? yeah. They just opened. Ze Right? zijn nog maar net open. I love the twinkle lights. They're so happy. Ik hou van die flikkerende lichtjes, die zien er zo blij uit. And the food. En het eten. I'm really just there for the food. I just love the food. Ik ga er eigenlijk alleen maar naartoe voor het eten. Ik ga echt voor eten. Anywhere we go, it's just the food. That's always my draw. En waar we ook naartoe gaan, eigenlijk is het stiekem toch altijd in het gedachte van eten dat daar is. But this morning, I am really honored to have the chance to share with you about living a legacy life. Maar deze morgen kijk ik er heel erg naar uit om met jullie te spreken over een leven dat iets nalaat. Nathan and I have been incredibly blessed. Nathan en ik, we zijn enorm gezegend. But we had a whole bunch of grandparents live a really long life. Dat langs 2 kanten onze grootouders een enorm lang leven geleefd hebben. They were there through our childhood Ze waren er toen we nog kinderen waren. and into our adult lives, Ze waren er nog steeds toen wij volwassen werden. and they knew most of my children. En ze kenden de meeste van mijn kinderen. And in the last 5 or 6 years, we said, see you later to most of them. En in de laatste 5, 6 jaar hebben we tot wederzien gezegd. But it's been an incredibly interesting journey to watch them live out their last few years. Maar het is een enorm interessante reis geweest om te zien hoe zij hun laatste jaren geleefd hebben. Because they all did it differently. Want ze hebben het allemaal heel verschillend gedaan. And it's been very impactful to me to see what the end of their life looks like. Dat heeft echt een indruk op mij nagelaten om te zien hoe de impact van hun leven eruit ziet. One of those, Nathan had a great grandmother. We call her grandma. En Nathan die had een overgrootmoeder en we noemen haar grandma. Grandma. She was almost 100. En zij was bijna 100 jaar. She was a few months short of 100. Net een paar maandjes minder. And up until those last few years, she lived on her own. Tot de laatste paar maanden heeft ze alleen gewoond. And she spent her days going to the old folks' home. En zij bracht haar dagen door met naar het bejaardenhuis te gaan. She wanted to go help the old folks. Zij wou de oude mensen gaan helpen. At 98 years old, she didn't see herself as one of the old folks. Toen ze zelf 98 was, zag ze zichzelf niet als degene die hoorde bij de oude mensen. But she didn't. She was full of life and she was full of energy and she gave of herself all the way to the end. Maar zo was ze ook niet. Ze was vol leven, ze was vol energie en ze gaf van zichzelf tot op het laatste, tot op het einde. And that's kind of what we want to talk about today. En daarover willen we het een beetje hebben vandaag. How do we get to the very end of our life and look back and feel like I did something? Hoe kunnen we ertoe komen dat we op het einde van ons leven, helemaal op het einde, kunnen zeggen van, terugkijken en zeggen van, ik heb echt iets gedaan. I mean, don't we all want to do that? I want to feel like my time on this earth was valuable. En is dat niet iets wat we allemaal willen, dat we terug kunnen kijken en kunnen zeggen van, hé, mijn tijd op aarde is waardevol geweest. We're going to have a direction. We moeten richting hebben. Left on our own, we kind of end up with this default of the American dream. Als we aan onszelf overgelaten worden, dan blijven we steken in dat idee van de Amerikaanse droom. I'm sure Belgium has an equivalent dream. En België zal daar zeker een equivalent voor hebben, ja, dat klopt. For us, it's you go to school and you get a good job.
Dus bij ons is dat, je gaat naar school, je krijgt een goede job, and you get married, je trouwt and you have 2.3 kids, en je hebt 2,3 kinderen and a dog. en een hond. And ta-da, Tada, dat is het. the American dream. De Amerikaanse droom. And if you're really lucky, you have like a nice car, En als je echt geluk hebt, dan heb je een mooie auto. and you go on fancy vacation. En dan heb je van die chique vakanties. And I think we can all agree that that's not it, is it? Maar ik denk dat we het er allemaal over eens zijn dat dat het niet is. Er is meer. If you talk to somebody who has achieved this, Als je met iemand spreekt die al dit bereikt heeft, they've checked all of those boxes, ze hebben alles afgevinkt, it's still empty, dan is er nog altijd een leegte. right? That's not what Toch? life is about. Dat is toch niet waar het leven om draait. Life is not about gathering up as much as I can for myself. Leven draait niet om zoveel mogelijk te pakken te krijgen voor mijzelf. It's about giving away. Het draait juist om weggeven. So the first thing that we have to come to understand when we are trying to build this legacy life Het eerste wat we moeten begrijpen wanneer we een leven met een nalatenschap willen uitbouwen is, you have to give it up. je moet het opgeven. Je We moet have to afgeven. realize that our life We moeten beseffen dat ons leven is not mine. niet echt van ons is. If I have chosen to become a Christian, Als ik gekozen heb om christen te worden, I have chosen to be a little Christ. dan heb ik gekozen om een kleine Christus te zijn. I have chosen to give my life to Jesus. Dan heb ik gekozen om mijn leven aan Jezus te geven. It doesn't belong to me anymore. Het hoort niet meer mij toe. Have you ever thought about that? Heb je daar ooit eens over nagedacht? It's not just this Christian slogan that we say, Het is geen christelijke slogan die we opzeggen. I gave my life to Jesus. Ik heb mijn leven aan Jezus gegeven. No, it is a literal transaction. I gave my life to Jesus. Het is een echte transactie. Het is een echt geven. Ik heb mijn leven gegeven aan Jezus. That means my time. Dat wil zeggen mijn tijd. That means my money. Dat wil zeggen mijn geld. That means my energy. Dat wil zeggen mijn energie. That means my dreams. Dat wil zeggen mijn dromen. That means my talent. Dat wil zeggen mijn talent. I get up every morning Ik sta elke morgen op and I say, here it is. What do you want to do with it today? en ik zeg, hier is het. Wat wilt u er vandaag mee doen? My life doesn't belong to me anymore. Mijn leven hoort mij niet meer toe. It belongs to him. Het behoort hem toe. And that is where we will find our joy. En dat is waar we onze vreugde zullen vinden. So a Christian's mission Een christen zijn missie is to make his name known. is om zijn naam bekend te maken. It is to love other people with his love. Het is om van andere mensen te houden met It- zijn liefde. It is to speak his truth to others Om zijn waarheid te spreken naar anderen. so that they will know the truth. Zodat zij de waarheid kunnen weten. That's it. Dat is het. We feel like, oh, I have this calling and you have that calling and this is my thing and this is your thing. Soms hebben wij zoiets van, ah ja, ik heb die roeping en je hebt die roeping en dat is mijn ding en dat is jouw ding. But as a Christian, we are a team Maar als christenen zijn wij een team. and we are all heading in the same direction. En wij gaan allemaal dezelfde richting uit. Our goal Ons doel is to make him known. is om hem bekend te maken. So our satisfaction and our fulfillment in life, Dus onze vervulling in het leven, it does not come from gathering up for me. onze voldoening komt niet van meer en meer verzamelen tijdens dit leven. It comes when I give it all away. Voldoening komt wanneer je weg gaat geven. And the more you dig into the word, you'll find this principle to be true over and over again. En hoe meer dat je in het woord van God gaat zoeken, hoe meer dat je zult bevestiging vinden dat het echt zo werkt. God's ways are backwards from the rest of the world. God zijn wegen lijken wel achterstevoren te gaan, omgekeerd te zijn van de wegen van de wereld. Jesus gives us a great example in Mark. Jezus geeft ons een geweldig voorbeeld in Marcus. Want zelfs ik, de mensenzoon, ben niet gekomen om mij te laten dienen. Nee, ik ben gekomen om te dienen en mijn leven te geven als losgeld voor velen. It says, for even the Son of Man came not to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. This was Jesus' whole point of coming.
Dit was Jezus zijn hele bedoeling waarom hij gekomen is. To give it all away. Om alles weg te He geven. gave away his time. Hij gaf zijn tijd weg. He gave away his money. Hij gaf zijn geld weg. He gave away his very life. Hij gaf zijn hele leven weg. So I mentioned we had some incredible grandparents. Nathan also had a grandparent. We called him Papa. Dus ik vertelde al dat wij ongelooflijke grootouders hadden. En Nathan had een grootvader en die noemden we Papa. Papa was a really quiet man, Papa was een heel stille man. but he had this habit of serving people in secret. Maar hij had de gewoonte om mensen in het geheim te dienen. He was the old guy that would watch and see when you left your house. Hij was de oude man en die zat te kijken wanneer jij naar buiten ging. And he would go cut your grass while you're gone, and then he'd leave before you En get dan back. ging hij snel jouw gras doen terwijl je weg was en dan was het klaar toen je terugkwam. He loved to do that. He loved to hield help people. Hij hield ervan om dat te doen. Hij hield ervan om mensen te helpen. But he didn't want anybody to know that he did it. Maar hij liet niemand weten dat hij het gedaan had. I have a grandfather. We call him Granddaddy. Ik heb ook een grootvader en die noemen we Granddaddy. My granddaddy, my whole life, I remember him serving his church. Mijn Granddaddy, ik herinner me mijn hele leven. Alleen maar dat hij de kerk gediend heeft. Hij heeft altijd de kerk gediend. When I was a kid, he was part of the parking team. Toen ik een kind was, toen was hij deel van het parkeerteam. And he'd direct the cars when they come in and tell them where to park, you know, with the little stick. Toen zat hij met zijn stokje richting aan te geven voor waar dat de mensen die binnenkwamen mochten gaan parkeren. And he was there every Sunday. Maar hij was daar en hij was er elke zondag. And towards the end, he lived on his own for a while, but the last few years, he lived with my mom. Hij woonde op zichzelf tot bijna het laatste, maar de laatste paar jaren woonde hij bij mijn moeder. So he got involved with her church. En toen raakte hij betrokken in onze kerk. And he served her church very faithfully. En hij heeft ook haar kerk heel trouw gediend. He was 90 years old when he passed away. Hij was 90 toen hij stierf. And up until the last few weeks, he was still faithful to serve. En tot op de laatste weken was hij nog trouw aan het dienen. His job was on Wednesday nights. They had Wednesday night supper and a Bible study at the church. Op woensdag hadden ze in de kerk bijbelstudie met avondeten. And so he came on Wednesday afternoons and he put out the forks and the napkins for the supper. En zijn taak was op woensdag om te komen, de servietjes met de vorkje klaar te leggen. And then on Friday mornings he would come back and he would stuff the bulletins and get them ready for church on Sunday morning. En op vrijdag was zijn taak om de brochures, de welkomstbrochures, samen te stellen. But he was faithful to that job. Maar daar was hij heel erg trouw in. And here's the thing about serving is we're not out there all on your own, all by yourself, doing your own thing. En hier is de waarheid over dienen. Je bent niet daar buiten en je doet je eigen ding. We are part of a bigger body. Wij zijn deel van een groter lichaam. We are part of the local church, Wij zijn deel van de lokale kerk. which for us, that's Lighthouse, Voor ons is dat Lighthouse. which is, by the way, an incredible family. Wat trouwens een ongelooflijke familie is. But this local church is the best place to get started. Maar deze lokale kerk is de beste plaats om daarin te beginnen. If you've never done this serving thing before, this is where you get started. Als je dit dienen nog nooit gedaan hebt, dan kun je hier beginnen. Things like coming early on a Sunday morning and fixing the coffee for everybody. Zo dingen als vroeg komen op zondagochtend en de koffie voor iedereen maken. Or maybe you sit in the bubbles room and you play with the toddlers so that baby's mama can come and hear the sermon. Misschien zit je daar in de bubbels en je speelt met de peutertjes en dan kan die mama eens een keer de preek horen. Or maybe you sit in the booth and you work the lights or you work the sound. Misschien zit je daar in de soundbooth en je regelt het geluid, het licht. None of those things are flashy and they're not going to get great applause. Die dingen op zich zijn niet ongelooflijk spotlight-posities die heel veel applaus krijgen, But they are still important. maar die zijn zo belangrijk. To that person who's never been to a church before and you say, we have warm coffee for you. Aan die persoon die nog nooit naar een kerk geweest is, kun je dan zeggen, wij hebben warme koffie voor jou. It matters to that person. Dat doet ertoe. To the mama who's able to take a break from her kid and be refueled and meet people and build relationships, it matters to her. Voor de mama die dan eens een keertje van haar kinderen een soort van pauze kan nemen en zich weer helemaal kan opladen, dat doet ertoe voor die mama.
So we have an opportunity right here in our family to serve and give your time to the Lord. Hier in deze familie hebben wij de gelegenheid om te dienen, om uw tijd aan God te geven. But the cool thing is Lighthouse is not out here on our own either. Maar het coole is, Lighthouse staat ook niet op zichzelf. We're not just this little bubble that's doing our own thing. Wij zijn ook niet dat bubbeltje dat zijn eigen ding doet. We are plugged in to the body of Christ. Wij zijn ook ingeplucht in het lichaam van Christus. This is the same God yesterday, today, and tomorrow. Dat is dezelfde God die gisteren, vandaag en morgen. And it's the same God in America and in Belgium and in China. Dezelfde God is die in Amerika, in China en in België. And we are plugged in to that network of the body of Christ. En wij zijn in dat netwerk ingeplucht van het lichaam van Christus. And Lighthouse is connected to to this network by lots of different ministries. En Lighthouse is verbonden met dit netwerk door verschillende bedieningen. I know we've talked about them over the last few weeks. There's the ARC, the Association of Related Churches. We hebben het er al een beetje over gehad. We hebben ARC, de associatie van kerken die een... Association of Related Churches, die een band hebben. And that's an international organization that plants churches all over the world. Dat is een internationale organisatie en die sticht kerken over heel de wereld. We're part of that. Wij zijn daar deel van. We are part of Congo, helping the people in Congo. Wij zijn deel van de mensen in Congo die geholpen worden. Cool. Moldova. We send toys to help the children in Moldova. Wij zijn deel van wat er geholpen wordt in Moldavië. Wij sturen speelgoed naar Moldavië. We are tied to this body of Christ. Wij zijn vast gehecht aan dit lichaam van And the Christus. time and the money that you invest in this place En tijd en geld die u investeert in deze plek, will have an impact across this planet that you may never see. dat zal een impact hebben over deze planeet die je misschien nooit volledig zult zien. One of those ministries that we're connected to is right here in Antwerp. Een van de bedieningen waar wij verbonden aan zijn is hier in Antwerpen. It's an incredible ministry called Gerut, Het is een fantastische bediening, het heet Gerut. and they are changing lives one person at a time. Zij veranderen levens, 1 persoon per keer. They are bringing women off of the streets in Antwerp and giving them the truth of the Lord and hope for a better life. Ze halen mensen in de prostitutiewerk van de straten en ze geven ze hoop. Ze geven ze de waarheid en hoop voor een betere toekomst. And we have a little message from their founder. En we hebben een kleine videoboodschap van de oprichtster. Hi everyone, hi Lighthouse family. We want to thank you so much for your prayers and your support for this past year. It has been an enormous blessing for us to receive that, and it has been an exciting year here at Gerut, and we continue to be present in the red light districts, spending time with the girls and women, ministering to them, praying for them to find new hope, to dare to dream again, to find courage to take steps and leave exploitation. Also in the drop-in center, many girls have been coming in and just being part of the communities, joining into activities, having lunch together, spending time in the prayer room. Every week we have received new questions for help, phone calls, requests for help and support. And many new ladies came into our crisis shelter, into our homes. And it's been through the professional care and the community that we are walking alongside these ladies, and it has been so good to see God at work in their lives. Many have learned to trust God, to give over their lives to Jesus, and it's so good to see just the transformation that come in lives and the real freedom and light that come into this into the women's lives, and you're part of this, and we thank you so much for that. Isn't that awesome? Is dat niet geweldig? Those are real lives being changed Dat right zijn here in Antwerp. echte levens die veranderd worden hier in Antwerpen. I love it. It's so great. Ik hou ervan, dat is geweldig. Okay, I have a countdown thingy that's making me nervous, so I'm going to keep on plugging along. And we're going to skip the next step, which is be intentional. Ja, leef bewust, leef met een doel voor ogen. And I'm going to give you the verse, because this is good. En ik ga jullie het vers wel meegeven, want dat is echt goed. Niemand vindt het prettig om terecht gewezen te worden. Op het moment zelf worden wij er alleen maar verdrietig van. Maar later zien wij dat het toch goed is geweest. De terechtwijzing heeft ons geholpen mensen te worden die goed doen en die vrede brengen.
No discipline seems pleasant at the time, but painful. Later on, however, it produces a harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. Choosing to serve the Lord is going to take discipline. Als je kiest om God te dienen, dat vraagt iets van je. Dat vraagt zelfdiscipline of discipline. You're going to have to make a choice that this is what I'm going to do with my time. En je moet de keuze maken van, dit is wat ik met mijn tijd ga doen. Serving takes discipline, Dienen vereist discipline. and obedience takes discipline. En gehoorzaamheid vereist discipline. So the next thing we're going to talk about is take a step. En het volgende waarover we zullen spreken is, neem een stap. We have to start moving our feet. We moeten onze voeten gaan bewegen. We cannot sit here forever and expect God to pour out his abundant life. We kunnen hier niet gewoon komen zitten en van God verwachten, hey, stort uw leven in overvloed over ons uit. He expects us to move and do something with it. Hij verwacht van ons dat we uitstappen en er iets mee doen. And as you take a step, your faith will grow. En als je één stap neemt, dan zal je geloof groeien. And you will have courage to take a bigger step. En dan krijg je de moed om een grotere stap te nemen. And a bigger step. En een grotere. I love the story of David and Goliath. Ik hou van het verhaal van David en Goliath. And we read it recently and something new jumped out at me. En we lazen dat thuis recent en er sprong iets uit voor mij, iets nieuws. David was a shepherd boy, David was een herdersjongen and he did his job faithfully. en hij deed getrouw zijn job. He watched over those sheep. Hij zorgde voor die schapen He sang praises to the Lord, en hij zong ondertussen lofliederen voor God. did well where he was serving. En hij deed het goed waar hij diende. And one day there was a lion that came after his sheep, En op een dag kwam er een leeuw en hij probeerde de schapen aan te vallen. and God provided what he needed. En God voorzag wat David nodig had. And one day there was a bear that came after his sheep, En op een andere dag kwam er een beer. and he was able to defeat the bear. En David slaagde erin om ook de beer te verslaan. And in this story, David finds himself on the sidelines of a battlefield. En op een dag waar David zichzelf bevindt op de zijlinie van een slagveld, een slagorde, Sure. With a whole bunch of soldiers who were afraid to fight. met een hele hoop soldaten die bang waren om te gaan vechten. And look at what he says. En kijk wat David zegt. De Heer die mij beschermde tegen de klauwen van leeuwen en beren, zal mij ook beschermen tegen deze Filistijn. Ten slotte gaf Saul toe, goed, ga je gang maar. De Heer zal je beschermen. Remember, David was just a little kid. And David said, "The Lord who delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear will deliver me from the hand of this Philistine." And Saul said to David, "Go, and the Lord be with you." David had seen it done. David had gezien dat het kon. He had seen God provide. Hij had God zien He had voorzien. seen God take care of him. Hij had gezien dat God voor hem zorgde. And now he's standing on an opportunity to take a bigger step. En nu staat hij voor de gelegenheid om een grotere stap te nemen. And he says, En hij zegt, "We can do this. dit kunnen wij. Because God's done it before. Omdat God het eerder al He gedaan can do heeft. it again." Hij kan het nog eens doen. So as we take a step, our faith will grow. Dus als we een stap nemen, dan groeit ons geloof. Nathan and I have seen this in our own lives. Nathan en ik hebben deze gezien in ons eigen leven. When our oldest child, our first daughter, Toen ons oudste kind, onze eerste dochter, she was 5 weeks old, ze was maar 5 weken oud, brand new baby. echt een splinternieuwe baby. He came home from work and he said, "The company wants us to move to Tennessee." En hij zei, het bedrijf wil dat wij naar Tennessee verhuizen. Now, granted, we lived in Alabama, like on the very southern part on the water. Tennessee was 8 hours away. Dus wij woonden helemaal in het zuiden van Alabama, dicht bij de kust, en wij moesten daarvoor echt 8 uur verder reizen. I have a brand new baby. I'm not going anywhere. Ik ben net bevallen. Ik ga helemaal nergens naartoe. He says, "Okay." He goes to work the next day. Hij zegt oké, en hij gaat de volgende dag werken. He comes back and he says, "Yeah, they want us to move to Tennessee like next month." En hij komt terug van zijn werk en hij zegt, ja, ze willen dat wij volgende maand al verhuizen. Okay. So we pray Oh. and we pray. Dus wij bidden en wij bidden. And we are convinced that this is not the company's doing, this is God's doing. En in dat gebed ondervinden wij worden ervan overtuigd van, hé, dit is niet dat bedrijf, dat is iets wat God van ons wilt. So we pack up our tiny baby Dus wij pakken alles in onze kleine baby in. and our little suitcases
En mini-koffertjes in our car, in onze auto. and we drive and we go. En we rijden er vandoor. We don't know anybody. We kennen daar helemaal niemand. We don't know way around. We kennen onze weg daar niet. We don't have a church. We hebben nog geen kerk om We're naartoe te gaan. starting at zero. We beginnen echt met niks. But we know that this is what God has asked us to do. Maar we weten wel dat dit is wat God ons vraagt. So we go. Dus gaan we. And do you know what? En weet je wat? God gave us a church. God heeft ons een kerk He gegeven. gave us incredible friends. Hij heeft ons geweldige vrienden gegeven. We learned our way around. We hebben de weg leren kennen. We built a life in Tennessee. En we hebben een leven opgebouwd in Tennessee. And we loved it there. En we hielden ervan om And daar te God zijn. met us there bigger and better than I thought he would. En God is daar ons meer en groter tegemoet gekomen dan ik had gedacht. And we thought we would retire there and live there forever. En wij dachten, hier gaan we op pensioen gaan, hier gaan we voor altijd blijven. A year and a half later, 1,5 jaar later God says, okay, we're done here. zegt God, hier zijn we klaar. Back to Mobile. Terug naar Mobiel. The same city we just came from. Dezelfde stad waar we uitgeroepen waren. I didn't want to go. Ik wou niet terug. I liked it in Tennessee. Ik vond het wel leuk in Tennessee. And I honestly went back kicking and screaming. En ik ben een beetje teruggegaan in het midden van een tantrum. And I told God, if this is what you want us to do, then I will go, but you're going to have to change my heart. En ik zei tegen God, als dit is wat u wil van ons, dan zal ik dat doen. Maar u moet mijn hart veranderen. And he did. En dat heeft hij gedaan. He gave us a new church home. Hij heeft ons een nieuwe kerk thuis He gegeven. gave us new friends. Hij gaf ons nieuwe vrienden. He taught us amazing things. Hij heeft ons ongelofelijke dingen He geleerd. stretched us. Hij heeft ons gerokken. We grew. We zijn gegroeid. He met me there bigger and better than I thought he would. Hij is me daar groter tegemoet gekomen dan ik dacht. And we thought we would live in Mobile forever. En dan dachten we dat wij voor eeuwig in Mobiel gingen blijven. Do you see where I'm going with this? En je ziet het al aankomen. 4 years later, 4 jaar later Nathan calls me from work and he says, belt Nathan mij op van het werk. what do you think about moving to Antwerp? En hij zegt, hey, wat denk je ervan om naar Antwerpen te verhuizen? I get out my little laptop Ik pak mijn laptop and I sound it out. Antwerp. en ik typte dat in, Antwerpen. Google tells me it's in Belgium. En dan zegt Google mij dat het in België I ligt. had no idea. Ik had echt geen idee. But something in my heart went, yeah, En iets klikte in mijn hart en zei van, ja, we've done this before. dit hebben we eerder al eens gedaan. We took a step. We hebben al een stap genomen. God met us there. En God is ons daar tegemoet gekomen. He provided what we needed. Hij voorzag in alles wat we nodig hadden. And he came through bigger and better than I thought he would. En hij is ons groter en met meer tegemoet gekomen dan ik gedacht had. So, oh, mind you, at this move to Belgium, we have a new baby. She was 9 weeks old when we got on the airplane. Dus ook hier weer, we hadden een pasgeboren babytje. Ze was nog maar 9 weken toen we het vliegtuig We had done opstapten. it. We had done it before. It was not scary, even though I had no idea what living in Belgium was going to look like. We hadden dit al eens eerder gedaan. En ook al wist ik echt niet hoe het zou zijn om in België te wonen. But I knew this is what God had for us. Maar ik wist wel, God heeft dit voor ons. He had proven himself to be faithful, Hij heeft al bewezen dat hij te vertrouwen is. and I knew that he could be trusted. En ik wist dat ik hem kon vertrouwen. And we love living in Belgium. En we houden er echt van om in België te wonen. God has given us a church home. God heeft ons een thuiskerk He's gegeven. given us friends. Hij heeft ons vrienden gegeven. We've learned our way around. We hebben de weg leren kennen. We really like the food. We houden echt van het eten. This is where we belong for now. Dit is waar we nu thuis horen. And this season will end. We know that we are here for a set period of time. Maar dit heeft een einde. We weten dat we hier voor een bepaald seizoen zijn. And honestly, I have no idea which continent we'll go to next. En ik weet eerlijk gezegd nog niet naar welk continent dat we hierna gaan gaan. And that doesn't scare me at all. En dat maakt me echt niet bang. It excites me. Ik vind het spannend. Because I know that my God goes before me. Want ik weet dat God voor mij uitgaat. I know that he has a plan. Ik weet dat hij een plan heeft. And I know that he will meet me there. En ik weet dat hij mij tegemoet komt And I know daar. that it's going to be good. En ik weet dat het goed zal zijn. So we take a step. Dus wij nemen een stap. But you got to move your feet. You got to. Maar daar moet je, echt Go. daar moet je ook je voeten voor bewegen. You can't just talk about it and someday I might do that one day. Dus je moet het echt doen. Je moet er niet gewoon over praten en zeggen, misschien doe ik ooit zo en zo. When we got ready to move to Belgium, that was one of the things God told me. Toen wij ons klaarmaakten om naar België te vertrokken, was dat een van de dingen die God zei. When is someday?
Wanneer is ooit? Soms. Someday has to arrive eventually, right? Ooit, soms later moet toch ooit eens komen. So this is what it is to live a life of legacy. Dus dit is hoe het eruit ziet om een leven te leiden dat iets nalaat. You trust the Lord Je vertrouwt de Heer that He is faithful. dat Hij te vertrouwen is, dat Hij betrouwbaar is. He will go before you Hij zal voor je gaan and He will provide what you need. en Hij zal voorzien wat je nodig hebt. And then you move your feet. En dan zet je de ene voet voor de andere.